Oké, dit klinkt als een grap, maar het is serieus waar. Maar waar ik vanochtend mee wakker ben geworden. Ik heb een certificaat voor influencers gehaald. Dat woord ook. Ik ben nu dus een officiële influencer. Die zich weet te houden aan de wet en regelgeving. Ademhalen, dan moet je eigenlijk hashtag erbij zetten. Oh nee. Je moet nu gewoon aan het voorste van de zin doen. Ik was dus laatst met Vera lunchen. Op een gegeven moment zegt ze tegen mij, heb jij dat gedaan, die cursus? Ik zeg, waar heb jij het over? Ik zeg, 12 jaar geleden hadden wij dat niet. Ja, en het geeft natuurlijk meer transparantie naar de kijkers. En ik had zoiets bij mezelf van, ja weet je bent nooit te oud om te leren, je leert iedere dag. Blijkbaar is het dus ook een ding voor bedrijven en dergelijke om dan naar jou toe te komen. Ik val dus nu onder de mediawet, ik sta in een register. Ik weet niet of ik mezelf daarbij zo heel goed heb geholpen. Nee, nee, die kunnen me alleen maar helpen en doen. Dat is namelijk het voornaamste waarom je zoiets doet. Daar zitten zoveel wet en regelgeving aan. Ja, sorry hoor, daar wist ik echt niks van. Vanaf de 100.000 volgers moest ik nog meer verantwoording afleggen. Heb ik er graag voor over. Nou, een mooi doel voor komende maand. 100.000. Pak hem ruim. En nu ga ik werken. Dat is wel fijn, dat ze nu denken van, oh ja, influencer is ook wel werk. En dan zie ik dadelijk eens een comment verschijnen, ik ga echt werk doen. Nou, jongens, ik ga richting het ziekenhuis. Dag!